De laatste keer in Op Paard. Camperplek de Polderhaan. Weet je hem nog? Met al die mieren. Die zien we. Nou, we pakken hier de triet weer op. En vervolgen uw avontuur. Leuk dat je hem er weer bij bent. Plop. Maar even een aarde weer. Hebben we hem nou deel in je net zien? Zul je dan even weer om? Dan best helemaal op een hechten. Riem vast. Dan geven we weer Op Paard. We gaan op paard, Marcus Knaus. Wat is het mooi dat je met allen je met joggen. We hebben alles in de kastjes en nu fietst je achterop. De tank die zit vol diesel, dus de gas die kan erop. We gaan op paard, Marcus Knaus. Wat is het mooi dat je met allen je met joggen. We hebben alles in de kastjes. Hallo. We moeten er weer op uit. Mevrouw Smits die had een route uitzet. Nou, van meer 140 kilometer of zo. Dus ik denk dat we hem gewoon jaarlijks afbreken. Maar fiets eens even uit de garage bij haar leren. Dus kies me maar die lamp in het gezicht. Dan gaat het hele filter door. Ja, mijn te staan, die stier hier zo ergens. Dan is het maar in. Oh. Plat zetten. Nee, die staat er. Nou. Ja, die doet het ook nou. Nou, we zijn te fietsen en hier steken we even aan. Maar dan shut de regering wat. En dat had consequenties. Die is een bekende Nederlander, dat is net leuk. Maar steeds een vlag uit doen. Er zie je een bekende Nederlander. En dus mocht ik net vloggen. Want dat zou ze misschien net leuk vinden. Yvonne Jaspers, die weet. Nou, die is vaker op beeld dan mij. Dus volgens mij maakt het net zo vol uit. Maar Claire, ze staat net op beeld. En ik film me gewoon de andere kant uit. Altijd goed toch? S'morgens. Voorbij de koffie. Hallo. We hebben hier een bakje koffie en wat een gebakje erbij gewoon. Maar dit weer een prachtig plakje, heel mooi inrichten. Oh, lekker kijkje. Hallo. Nou, je weet ze wat geen nee te keep. Grinten, fruit, cheese. Kost het ze gek net bedenken als ze heen het jaren. Ja. Ja. Nou heb ik net de illusie dat wij de enigsten zijn die door heel Nederland rijden. Dus weet je waar dit is? Zet het even in de comments hieronder. Nou, we drinken eens koffie op en dan gaan we weer verder op paard. We fietsen langs de Vecht en ik val van de ene verbazing in de oren. Wat een kosten van huizen hier.
Nou, de steerhuizen die passen buiten die is in het warm. Zo groot. Nou, daar laat ik nou een. Laat zien dat het water op hecht is. Wat is het? Snijdemoorn. Hemelvaartweekend vanzelf. We hadden juist een prachtige dag, hoor. We bij juist naar te fietsen was. We hadden 80 kilometer fietsen. Nou. Aardig skraal. Dus, nee, valt daar. Maar 80 kilometer is best wel een eind. Slaan de drone even de loft in. Man. Mooi plakje hier. Het is wel iepen, dus we zitten hier best wel wat op een wien. Maar, geweldig. Dat veldje hier nice. 12 veldjes. We juist dan even met de baas praat. In principe door de vrouw die door het camperplak gebeuren. Maar hij was juist dan even een rondje aan het meisje en die zei al, ze zijn eerst begonnen met dat gedeelte daar. En daarna is dit erbij ontstien eigenlijk. Hè. Dus, nee, prachtig plakje. Deze beelden jou me mooi even de gelegenheid om wat te vertellen over Harmelen. Harmelen, een dorpje in de gemeente Woerden, in de provincie Utrecht. Tegelijk met het boetengebied had Harmelen ongeveer 8000 inwoners. Ik hield er nog net jaren van gehoord, maar bij een protemeesken schijnt Harmelen bekend te wezen door het ongeval wat gebeurd is op het spoor in 1962. Het geval is bekend onder de treinramp bij Harmelen. Bij een onrijding tussen 2 treinen voelden 93 deren en 52 gewonnen. En daarmee is de grootste treinramp uit de geschiedenis van de spoorwegen in Nederland. Vreed 12 januari 1962 waren als die van nationale rouw aankondigen. Ja, Harmelen dus. Daar ben we. En van wat er toen gebeurd is, zul je natuurlijk nou neer met waarom. Camperplak de Polderhaan is echt een onrieder. Dus had je hem in de gelegenheid binnen, het is echt de moeite waard. Camperplak de Polderhaan. Vroeger veeboer was. Hij 50 kei. Dus ja, ik net een bulten. Maar in ieder geval, die zal je nog wat omhuisken hebben. Nou, mooi plakje voor de fietsen. Nou, we zullen nu een paar. Die krijgt met de baasvrouw. En dan maak je een kasteel wezen in de buurt. En die mag we jongen hebben. Dus daar gaan we heen. Nou, het is een waardje op de smetjes. Oh, daar komt al een gezicht aan. Ja. Daar staan de wel al. Nou, om Steven in de rijk. Dan kijken we voor.
Het is alweer voorbij etenstijd. En dus zie je even een plakje waar we even zitten kunnen. Ik mij zelfs net mij beslissen, maar de vrouwen keuren dit plakje aan. En dus stappen we weer op een fiets. En door. Ja, dit wordt het. Je bent weer correct voorbij fietst, onder die poorten. Een prachtige locatie en een prachtig gebouw. En dus moest ik correct even binnen zien. Nou, bierke achter de kiezen. We zetten de veromreis maar weer in. Want we moeten ook weer eens een keer naar huis, hè? Wat zei je? Nee. Maar dit stukje houden we weer, varen we. We gaan hier ook wel parkeren kunnen. Dat hier mooi wat kilometers scheelt. Nou, het zit er weer op. De smitjes die staan daar nog. Daar. En hij service even. Hij krijgt even 44 kilometer fiets. Nou, die lekker. Het waait wordt harder, het waar is wat oors. Maar goed. We gaan op naar Nijtjerk. Later. Smits die rent verdrietig. Ja, hij mist dus nou al. Ja. Bij 400 meter. Rug zoals staan. Ja, Smits gaat de visken en wij gaan op naar Nijtjerk. Oh ja, we bedankt voor het zien en tot de volgende keer. Hè. We gaan trouwens eerst even op vakantie, maar dan zullen we hem naar de tijd weer. Hey, laters. 100 kilometer. Op een rotonde. Geen rug terug. We gaan op pad, Mijkes Knaus. Wat is het mooi dat je met allen je met joggen. We hebben alles in de kastjes en nu fietst je achterop. De tank die zit vol diesel, dus de gas die kind erop. We gaan op pad,
Marcus Knaus. Wat is het mooi dat je me al. Okay, see you later. Bye bye. I'm out of here.